Weet als mensen bij die kerkstories komen, onze dagen reis samen met de dominee. Weet die dominee zei voor mij, ons huisbezoek gaan doen. En toen is terugreed, toen ja, die man. Dat ik denk, dat is nacht. Dat is nu je predikant. Ja, hij gaat ons voor ongeluk, man, dat is grondpad, mos. Ik zei, dominee, zal ik aan zo rijden niet? Hij zei, broer, ik moet die bazaar open. 3 uur moet ik bij die kerkbazaar wezen, dan moet ik hem open. En ik zat weer zo eventjes stil, maar het raakt alle Robert. Ik zei, dominee, luister, dominee. Zo kan ons je aangaan. Die gaan ons van ongeluk. Hij zei, broer, maar hoe kom eens ja? Lijkt of me je is bekommerd, man. Ons twee Cecilia's, we zijn alle twee recht. Als daar een fout komt daar, weet je ons daar waar je ons gaan. Zeg, dominee, ik zal het met dominee zo stellen. Ik zal nou liever 2:15 liever bij die bazaar aankomen als 2:30 in de hemel.